Het lied Gij hebt, o Vader van het leven. Een tekst van Jan Wit op een Duitse evangelische melodie. Het lied is tegenwoordig in het nieuwe liedboek ingedeeld bij de rubriek Levensreis en het heeft als ondertitel Het menselijk leven. Het lied schetst iets van die levensreis, maar het doet dat op diverse wijze en altijd in verbinding tussen mens en God. God heeft ons mensen aarde en water gegeven en ook aan het woord doen komen, met alle gevolgen van dien. Die mens vliegt letterlijk en figuurlijk alle kanten op. Die mens overmand wilde dieren, vaart uit op zeeën en rivieren, doorvorst hemel en aarde en zoekt altijd weer de grenzen op om die vervolgens te overschrijden. Ja, de mens is bepaald een onrustig wezen. Heel vermoeiend soms, zeker voor de rest van de aarde. Tot de dood die mens van het leven scheidt, als een laatste grens. En in dat rusteloze leven vergeet die mens de band met God natuurlijk vaak genoeg. Die mens vergeet dat het leven hem om niet geschonken is, om er iets goeds mee te doen, ook voor anderen. Die mens vergeet dat hij niet dé maat der dingen is. Gelukkig vergeet God ons mensen niet, zo zegt het lied. God herinnert ons aan onze diepere bestemming, aan onze opdracht, maar ook aan het feit dat wij ons geborgen mogen weten. Ja, dat wij door een liefdevol geheim omsloten zijn. Voor dat geheim van het leven moeten we ons maar nooit proberen af te sluiten, hoe drukdoenerig we ook altijd zijn. Want precies dat geheim geeft aan ons leven een diepe en onuitsprekelijke zin. Zelfs op het moment dat de dood ons van het leven scheidt.